Hey! Welkom bij deze nieuwe video. We zijn onderweg, deze keer naar het Heidebos. We zijn uitgenodigd voor de première van de nieuwe live entertainment show, genaamd Wash-O-Matic. Spannend! On behalf of all our employees, we wish you a pleasant evening. See you in 45 minutes. Vandaag wordt niet zomaar een avond, maar zoals de meeste van jullie natuurlijk weten, de première van onze gloednieuwe show, Show Night Wash-O-Matic. We hebben Heiko van de Campervennen. We hebben Wesley van de Huttenheugden. We hebben Nicole van hier het Heidebos. Jasmin van de Vossenmeren. En tot slot Elsa van de Eemhof. Dank jullie weer hartelijk voor het kijken. Vergeet niet de blauwe duim in de rug te doen. Wij zien elkaar volgende week weer. Tot ziens! En tot de volgende video! Deze video werd mede mogelijk gemaakt door Centerparks Informatie. De Centerparks fansite van nu. Hey, jij daar. Ja, jij. Ben je nog steeds niet geabonneerd op Zandstra TV? Druk snel op de knop hieronder mij en ik zal het voor deze keer door de vingers zien.